Dankjewel, voorzitter, ambtsgenoten, lieve collega's, minister Somers. Het was voorspeld, buurtbewoners hadden zich schrap gezet, horecazaken waren bang en zonden de wedstrijd niet uit. De politie had zich voorbereid en toch kon Marokkaans tuig in Brussel en Antwerpen onze straten bezetten en overnemen. Ze stichtten brand, vernielden straatmeubilair, steps, fietsen, auto's en een ziekenwagen. Ze smeten winkelruiten kapot, gebruikten vuurwerk als wapen. Ze gooiden met stenen, flessen en verkeersborden naar onze politie. Kortom, onze wijken waren een slagveld. Het verkeer was compleet verstoord. Buurtbewoners waren bang en zijn bang, want morgen voetbalt Marokko opnieuw. En journalisten die over dit Marokkaans tuig doorgaans politiek correct en vergoelijkend berichten, werden daarvoor bedankt met een pak slaag. Of het nu oudejaarsavond is, de arrestatie van één van hen, een allochtone influencer die komt optreden, of een voetbalwedstrijd, één ding is zeker. Jonge Marokkaans-islamitische supremacisten komen op straat om hun minachting en haat tegenover onze samenleving bot te vieren. Ook in Rotterdam, Den Haag en Amsterdam was het zover. Mocht de wedstrijd pakweg België-China, België-Israël, België-India, België-Italië zijn geweest, dan zagen we deze barbaarse veroveringsdrang niet. Federaal minister Annelies Verlinde die stelde dat we, ik citeer, grondig moeten nagaan hoe we met die mensen die zich niet inschrijven in onze samenleving moeten omgaan. En dat we, minister Somers, toch eens moeten kijken hoe het inburgeringsbeleid beter kan. Minister Somers, dit is inderdaad een probleem met inburgering. Dit is een integratieprobleem. Dit is een immigratieprobleem. Dit is een cultureel probleem. Ja, dit is een Marokkanenprobleem. Wat gaat u dus doen, minister Somers, aan het Marokkanenprobleem in onze samenleving? Ja, ik hoor hier, het is onze verantwoordelijkheid. Nee, het is hun verantwoordelijkheid. En natuurlijk is het een Marokkanenprobleem. Het zijn toch nooit Chinezen? Het zijn toch nooit Indiërs? Het zijn toch nooit Joden die rellen als hun voetbalploeg speelt? Het zijn altijd dezelfde Marokkanen. En het was toch de voorzitter van Vooruit, Conor Rousseau, die zei: ik voel mij hier niet meer in België, toen hij door Brussel liep. Het was toch Conor Rousseau die zei: we moeten die wijken opkuisen. Het was toch Annelies Verlinde, CD&V-minister, die zei: deze jongeren hebben niet veel op met onze cultuur, onze normen en waarden. Het was toch uw voorzitter, minister Somers, Egbert Lachaert, die zei: vol is vol. Het is duidelijk. Eigenlijk geven de traditionele partijen ons gelijk. Het Vlaams Belang geven ze gelijk. Maar jullie hebben het lef niet om dat hier vandaag toe te geven. En niet het Marokkaanse tuig is dus bang. Jullie zijn bang. En dat weten zij natuurlijk maar al te goed. U bent te laf, te amateuristisch en te opportunistisch om ook echt Vlaams Belang beleid te voeren. En daar zijn steeds meer brave burgers, ook de brave Marokkanen, het slachtoffer van. Dank u, voorzitter. Ja, Vincent van Quickenborne, uw minister van Justitie, die zegt: justitie werkt. U zegt hier vandaag terecht: justitie werkt niet. Want ze zijn alweer allemaal vrij. Alle relschoppers die zijn opgepakt, die staan alweer op vrije voeten. En natuurlijk is dit een Marokkanenprobleem. Niet omdat alle Marokkanen een probleem zijn. Het zou eraan mankeren, nietwaar. Maar wel omdat veel Marokkanen, te veel Marokkanen, een probleem zijn. Of durft iemand hier te ontkennen hoe vaak Marokkanen in onze gevangenissen belanden, dat ze daar oververtegenwoordigd zijn? Durft iemand hier te ontkennen dat islamitische Marokkanen disproportioneel vaak moslimfundamentalist of terrorist zijn? Durft iemand hier te ontkennen dat wijken waar veel Marokkanen wonen, dat geïslamiseerde ghetto's zijn met verloedering, met uitkeringstrekkers, met criminaliteit, met allerhande vormen van overlast? Om nog te zwijgen van de Marokkaanse zwembadterreur, van de Marokkaanse levensgevaarlijke trouwstoeten die onze straten teisteren. En ja, naast de Vlamingen zijn ook de Marokkanen die het wel goed menen, het slachtoffer van dit softe, dit ultrasofte en onrechtvaardige beleid. Scheid nu eens eindelijk het kaf van het koren en begin met het uitzetten van alle Marokkanen die hier niet thuis horen. Minder, minder, minder.